Hi Ola, in dit video doe ik pudding aandienen. Voor dit recept veelt je plus een doosje vanilla pudding en dan doppels kraks aandienen voor dat tot doosje zacht. De meeste tijd is voor een grote doosje 2 koffel melk en voor een kleine 1 koffel. Zo ik heb hier een grote doosje pudding. Ik doe hier 2 koffel melk en dan dat aandienen. Dan dat staan laten bij de pudding die ik eet. Wanneer de pudding is aangereed is, dan nog een half koffel zijn rode kwarsen te veel snijden. En dan nog een half koffel neeën fijn maken. En wanneer de pudding is dik is, dan de neeën in de kwarsen de melk en dat alle top doorgedaan en dan is dat rood zum eten. Ik hoop die het video geklikt en dit heeft je nog wat een frisse idee gegeven. En dankzij voor het kijken.